Cambuur uitgoelen en op een ei beginnen. Spelers Foppen lieten het glippen. En vooral Heerenveen op voor bekertje in AZ. Dit is de sport van Monday 23 mei. Goeien en welkom bij Boppenslag. Een soort onderwerp in Joodsa komen we in de kunde met de nieuwe coach van basketbalclub Ares. Ook winnen we bij de opening van het Philips-seizoen. En nog nijs oer sterke man Wout Zielstra en zijn Alpe d'Huez. Maar eerst moeten we waarom naar Juster. Want voor het tweede jaar op regen is Sportclub Cambuur er net in slagen om de eredivisie te bereiken. Nou, strafskoppen waren de Leeuwers uitskekelen terug FC Zwolle. Er hier meer in zitten, maar Cambuur wie bij eindje besluit net bestaans in de druk van de tegenstander. En dat betekent dat de ploeg Takomier weer op een ei beginnen moet. Cambuur en Zwolle houden elkaar na meer dan 200 minuten voetbal perfect in liekwicht. Oer 2 wedstrijden bezoen, inclusief verlenging in de stand 3-3. Strafskoppen moeten dan de beslissing brengen en bij een stand van zo'n size van Zwolle mag Dennis van der Wal net meer missen. Van der Wal mist en het is Oer. Ik schoot hem niet zo heel slecht in, maar hij ging vol voor de hoek. Ja, hij pakte hem goed. Dus balen. Ja, en dan? Ja, dan voel je je kloten. Heel kloten. Ja, ik vind dat Alexander Prent hier die bal nimmer maakt. Net van der Wal als deze man. Dat is de allerlaatste die hem neemt. Dat is de sportwet. Ja, want hoe zit die wet? Nou, je weet precies hoe dat je zit. Die jongen die komt hier uit Zwolle Wijs, een huurling van Zwolle. Die mag gewoon als laatste nemen letten, vind ik. Ja, maar dat is mijn mening. Dat is net een raas in de jongens, want die doen hartstikke goed en best. Hè. Dus daar gaat het net om. Maar dan gaat het ook om een stukje psychologie in de sport. Dat weet je gewoon hoe het leidt. Vol stadion. Ja, dat hier net maar. Ga je hem daar nog invloed op hadden als trainers? Nee, toen mochten wij er net mee bij. Maar Cambuur had het jedder in de wedstrijd al litten. Dit is het begin van de tweede helft. Cambuur zit al maar 1-0 voor en Reza krijgt de kans om 2-0 te matchen. De Vries zet hem vrij voor Diederik Boer, maar de keeper van Zwolle brengt redding. Dat hier de beslissing al wijzen matten. En dan zit het gelok Cambuur echt nog eens net mooi. Want dit is de laatste minuut van de verlenging. Het is intussen 2-1 voor Zwolle, maar als Cambuur scoort binnen de Leeuwers toch nog terug. Ozan Turk. Ozan Turk. Ozan Turk! Op de latten! Wat een pech van Cambuur in de blessuretijd en wat een redding van Diederik Boer. Het is wel zuur, want tegen Roda was het ook volgens mij in de laatste minuut tegen Roda uit. Schoot Jeffrey die bal op de lat. En nu in de laatste minuut schiet Ozan die bal op de lat. En nu is het ook weer penalties en dan... Ja, daar had gewoon meer voor zin zitten. Ik vind dat we 12 eerste bescheiden spelen hebben. En ik denk dat wij gewoon komen zo 8 tot 10 hoor, in de hele wedstrijd, hè, met verlenging erbij. Ja, dan mag er meer in zitten. Hè. Als 12 maken dan mag het heel veel ouder. Dus daar hebben we net in, dus we staan gewoon met lege hand, zo simpel is het. Toch begint de wedstrijd nog goed voor Cambuur. Na 30 minuten liep het er heel niet onder de hand als Mark de Vries de bal naar Ozan Turk speelt. Die jouwt een goede vastzet en de Vries zet de voetertje aan. 1-0 voor de Leeuwers en dat is een perfect scenario. Want nu had de ploeg liek als Zwolle een uitdoelpunt maken en daarmee creëert het een riante uitgangspositie. In de tweede helft wordt er geen door verkeersen om de vastsprong te verdedigen in steeds van uit te bouwen. Maar daardoor komt Cambuur vol zwier om de druk te staan. Daar uitspelen kansen leert dat net, maar er komen wel een protte afstandsschoten van Zwolle, liek als deze van Joey van den Berg. Maar ook dan is er nog niet aan de hand. Ont een van die schoten per ongeluk binnenvalt. Albert van der Haar krijgt de romte om te zitten. Het schot wordt via Beekmans van richting verloren en het is 1-1. Ja, maar ja, goed, we laten ze constant wel zo ver komen. Dus dan kan je er op een gegeven moment op wachten dat ze een keer raak schieten. En ja, dat hebben we gewoon niet goed gedaan, klaar. De tweede helft hebben wij bij de eerste 4 weer omzakking gaan. Ja, dat hier natuurlijk nooit matten. Dan Rob Stop met Rob Stoel die zelf wou. Want Zwolle smiet alles op de onval en griept Cambuur bij de strot. En toch krijgt Mark de Vries nog 2 keer een goede kans. Maar Diederik Boer groeit in de wedstrijd en pakt de beide ballen. En dan komt de blessuretijd. Bakati. Er is Wildschut weer. Ja, Wildschut voorbij Ozan Turk. Nog altijd Wildschut. Helpt uit, Wildschut. Oh, hij valt toch nog. Het is die invaller. Het is die invaller. Yannick Wildschut.
Ja, de tweede helft kwamen we niet meer van onder de druk vanuit. En dan, dat dan nog een doelpunt in de 89e minuut valt, is jammer. Maar ja, dat zat eraan te komen denk ik, tweede helft. We kwamen er echt niet meer uit en in de verlengingen pakken we het dan weer terug een beetje op. Kregen we nog een aantal kansjes, maar ja, dan komt het op die loterij aan, ja, en die hebben we verloren. De loterij van strafskoppen. 2 wie het Rode JC. Nou is het Zwolle dat naar Pengels de baas is. En dus droepen de Ljouters zwier teleursteld aan. Het liefst stap je nou in de auto naar huis en dan ga je in je nest liggen en dan ga je proberen te slapen. En zo snel mogelijk vergeten. Want kijk, nu is het zo van, ja, het seizoen is gewoon in één keer voorbij. Hè? En dat is, dat is gewoon kloten voor iedereen. En ja, voor mezelf ook. Kijk, dit was eigenlijk nog echt een kans om 1 keer te promoveren. Dus dat, ja, ik moet zeggen dat ik het leven heel moeilijk mee gehad. En dat snappen wij. De spelers van Cambuur trainen deze week nog en gaan dan mooi vakantie. Op maandag 20 juni start de tarrieding op het nieuwe seizoen. En nog hier graag wat fleurige nijs brengen wil, maar het in het want het hier zo'n mooi aaskier wezen kind. En het wie staat dichtbij. Foppe de Haan hier met 9 vingers de kampioenskaal in handen, maar het glipte hem toch die in naar hinnen. Ajax Cape Town speelde in de laatste wedstrijd gelijk. Orlando Pirates van Ruud Krol won en die ben nou de kampioen van Zuid-Afrika. En dat wielst elke niende van hoe tjoegen wie dat het Barresoel het eerste kampioenskip van Foppe de Haan bij zijn ouskier als trainer van Ajax Cape Town. Het publiek wie machtig naar het stadion kwam, maar alleer fleurige woorden en tankzezings voor de coach. De weef gaat dan nog terug het stadion. Foppe is ontspannen en ook doelman Hans Vonk liep het vol vertrouwen. En de ploeg komt ook nog op een 1-0 vastsprong. Wat kinderen misgaan, nou een heel soort. Want eerst volgt de 1-1 en al gauw komen ze ook nog achter 1-2. Wordt nog wel 2 gelijk, maar Foppe de Haan is geen kampioen. Een grote teleurstelling voor elke nien en zeker voor de coach. Ja, het is wel een teleurstelling. Maar hoe boos het nou komt, dat weet ik net. Dat weet ik pas morgen of zo. Misschien over een week. Als je de shows nou net voetbal en als je de tweede helft shock gebeuren en dan denk ik van, nou, als we dit willen leven, dan hebben we geluk. Nou ja, dat doe ik niet meer. En ik zeg dat ik vond dat we toen stom, zoals ik me zeggen, voetbal, volle fouten maken en de eerste volle uit de organisatie doen. Dus we wonen 40 dagen en omdat we 40 dagen wonen, nemen we dezelfde onderneming. Nou ja, dat is ervaring. En de shows dan het hele team dat ze dat soort ervaringen gewoon missen. Nou ja, het is verrekte jammer dat je dat in dit soort wedstrijden leert. Maar ja, ik verloor het er net van. Eind juni komt Foppe de Haan waarom naar Friesland. Hij is op dit stuit importeer bij Sportclub Heerenveen voor een eventuele nieuwe functie bij de club. Dan denk je misschien, de beelden zijn net heel dol scherp en helder en het loert ik net. Maar dat komt omdat we de beelden kregen hebben van Wieberen Bergsma, die wennet in Kaapstad. Hij stuurde ons deze beelden en de reactie van de Haan. Dus mijn excuses voor de minder kwaliteit van de beelden. Het kwam van via internet binnen, maar we woonden het net onthouden. Basketbal dan. Ares had een nieuwe coach. Erik Braal is een grote naam in de basketbalwereld. Hij begon zijn carrière bij Rotterdam en wie 3 jaar trainer bij Bergen op Zoom. Het aanroende seizoen hier Braal een sabbatical. Verliezen hier skekelde hij maar zijn ploeg Bergen op Zoom Ares nog uit in de hele finales. En zette hij een topprestatiedel terug de finale te helling. Nou is hij de komende 2 jaar trainer-coach van Ares. Nou, ik heb na een jaar dat ik vrij af was van basketbal en eventjes de tijd had om voor reflectie eigenlijk. En een jaar goed nagedacht over wat ik precies wil. En ik denk dat ik een hele goede coach kan zijn in een situatie waar er ambitie is. En waar ook goede mensen in de organisatie zitten. En als ik dan kijk naar hoe het gaat hier bij Ares en mijn gesprekken bij Ares, dan heb ik dat gevoel eraan overgehouden dat ik hier een bijdrage kan leveren. Ja, de ambitie spreekt u aan. Ja, de ambitie spreekt me absoluut aan. Een team wat weer een stapje wil maken, maar dat op een gezonde manier wil doen, zonder rare risico's te nemen, dat spreekt me erg aan. Ja, we zijn hartstikke trots. Ik bedoel, de Erik is echt een van de beste trainers die in Nederland rondlopen. En als je die kan strikken voor ons, dan is het natuurlijk prachtig. We wouden allerliefst wel een Nederlandse coach hebben. Nou, en als je dan een van de beste coaches van Nederland hebt, of misschien wel de beste, ja, super. Met de komst van de nieuwe trainer en een nieuwe haatsponsor, die de Ares hopen deze week te presenteren, kunnen de ambities echt bijschroefd worden. Ja, we hebben absoluut wel gesproken ook over doelstellingen. En we hebben ook gezegd, we willen gewoon bij de eerste 4 eindigen.
Gewoon thuisvoordeel in de play-offs zoals je dat noemt. En gewoon meedoen om prijzen. En dat hebben we natuurlijk de afgelopen paar jaar met de play-offs wel gedaan. Maar echt er helemaal bij horen, dat past er nog net niet. En nu hebben we gezegd, nou laten we die uitdaging aangaan. En daar hebben we heel veel zin in. Dus wat ons betreft mag het nieuwe seizoen alweer beginnen. Is dat haalbaar, denkt u? Bent u het daarmee eens? Ja, ik denk het wel. Want afgelopen jaar, of de jaren, heeft coach Piet Miller denk ik een uitstekende job gedaan door elk jaar een kleine verbetering voor elkaar te krijgen. Hij is zelfs de halve finale gehaald. En ik denk dat we nu toe zijn aan de volgende stap. Mede op de grondvesten eigenlijk van wat er is neergezet in de afgelopen 3 jaar. Waarom naar het voetbal? De vrouwen van Sportclub Heerenveen spelen nu voor 4.000 taskogers de bekerfinale in het Abel Enstra stadion in AZ uit Alkmaar. De vrouwen uit Alkmaar winnen favoriet omdat ze in het 4-jarige bestaan van de vrouwens eredivisie 3 keer kampioen waren. Heerenveen pakte nog niet een prijs, maar woerde er graag in eigen huis verhoring inbrengen. Het is een bekerfinale met een apart karakter. De wedstrijd tussen de vrouwen van Heerenveen en AZ. De Veense vrouwen moesten haar een eigen sponsoren regelen om bestaan te blijven. Dus dit de laatste wedstrijd is voor de vrouwen uit Alkmaar. Haar bestuur shot er geen heil meer in en houdt op met het vrouwensvoetbal. De finale wordt spelen in het Abel Enstra stadion. Toonsje wie er nog maar 900 kaarten verkocht en liep het een flop te worden. Maar de vrouwen hebben een soort werk verzetten en zo zitten er toch nog meer dan 4.000 taskogers in het stadion. AZ speelt in de eerste helft in een roze shirt zonder het logo van de club. Daarmee willen ze onjaan dat ze lult binnen over het ophouden van het vrouwensvoetbal toch nog een keer een duidelijk statement maatje. De eerste kans is van Sportclub Heerenveen. Hier maait de international Marije Brummel. Maar ze schiet eens wat te hastig. En dus een redding van kiepster Loes Geurts, de Friese kiepster van de Alkmaarders. En dit is een levensgrote kans van Sylvia Smit, de oren international van Heerenveen. En waar is het Loes Geurts die op een goede plek zit? Ik Oranje International. Dan de eerste kans na een dikke tierspeling van de Alkmaarders. Balbezit van Karin Legemaat. Die helpt in één keer uit een aardig schot. En de redding van Roxanne van den Berg is heel vrij. Zij zorgt ervoor dat er nog net scoort is in deze bekerfinale. Hier het schot. De vingertopjes van Roxanne van den Berg. Rick Mulder, de trainer van Heerenveen, houdt er na dit seizoen ik mee op. Wordt volgend jaar trainer bij de C-junioren van FC Grace. En de wedstrijd wordt een stuk voelen. Hier, Heerenveen, alles op alles. Kans op kans. En dan Boetenbielt, Cherie de Spitsen. Komt vol in. Vol in duel met kiepster Loes Geurts. Rekt haar op een noos. En dus had ze daar even les van. Wat is er in en trofvoetbalje. Dit, Scott, is net goed. Komt dan de rebound bij Sylvia Smit. Die helpt wel aardig uit. Al mist het Scott ik wel aardig rochting. En het jouwt ik wel een beetje onder dat er net een heel soort grote kansen wie in deze wedstrijd. Dik jaloeren spelen. AZ dan in ongeval. Maar een aardige combinatie over de linkerkant is het hier. Een vastzet van Oudemast. Komt bij de tweede peel. Ja, en die zit er helemaal vrij. Claudia Heiligenberg kan haast net missen. 1-0 de vastsprong van de Alkmaarders. Heerenveen dus de betere ploeg. Krijg ik de betere kansen. Maar AZ dus de goal. En zij kunnen zien dat de Alkmaarders wat beter omgaan bij de spanning dan de Veense vrouwen. Ja, misschien wel spanning onbewust. Hè? Dat, als je een kans krijgt dat je denkt van ik mag hem niet missen. Ja, wie weet. Ik vond dat we hartstikke goed begonnen. Dus we waren er zeker niet minder, vond ik. Ja, als die bal er niet in wil, dan win je nooit een wedstrijd natuurlijk. Ik dacht dat wij de beste kans hadden de eerste helft, totdat zij scoren. Want het is vaak zo, als je er zelf niet inschiet, dan vallen ze aan de andere kant. Dan de tweede helft van deze wedstrijd. En schrik net, het is gewoon AZ dat nog heel tijd op het veld zit. Maar ze had dus een gewone shirt naar onlutsen. Ze creëerden vod een aardige kans hier in de tweede helft. De ridder, maar weer een goede redding van Roxanne van den Berg. Ze zit hier goed te plak. Maar Heerenveen maakt vanzelfs op ziek naar minimaal die leak maken. En dat doet het ik. Voel in de tweede helft. Is ik de betere ploeg. Dit is een aardige mogelijkheid. Maar Wieler van Eyck kopt, krijgt onder deze bal terug. Amber van der Heijden. Volle stekpasje. Jan komt ijs net goed om. Maar Jurike Oldeloos gaat er heel onder terug. En dan toch de grote kans van Oudemast. Heel vrij van de keeper. Maar de keeper van den Berg. Ze krijgt op het tiert bij. Hier maar van den Berg weer uitkomen. Die doet het ijs te let. En dus is het het doelpunt van AZ. 5 minuten vertierd. Heerenveen alles op alles zetten voor de overwinning. Maar AZ gaat er maar de overwinning van terug. Het is misschien een beetje een lullig doelpunt. Je denkt Roxanne van den Berg kiepster genau terug. Maar ze bleef stingen. En dus is het doelpunt van de ridder. AZ wint de beker. Heerenveen woert zo graag een prijs winnen naar Fjouwer hier in de Eredivisie. Maar dat slaagt het dus nou correct per net. Ik baal echt ontzettend. Vooral omdat wij de eerste helft zeker beter waren dan AZ. En we hadden gewoon 100% kansen die we gewoon erin moeten schieten. En ja, ik zelf heb de tweede helft ook een kans gehad die ik er niet inschiet. Maar ja,
is gewoon balen. En ja, het liefst wil ik met de beker naar huis. Maar nu gaan we uiteindelijk met lege handen. Maar uiteindelijk tweede plek is natuurlijk ook een prijs, maar niet voldoende. Vanaf de winterstop gaat het al wat minder dan voor de winterstop. Maar goed, ik vind de eerste helft zijn we beter en hebben we kansen. En ook de tweede helft drukken we ze terug. Alleen ja, ze vliegen er niet in. We hebben tot de winterstop fantastisch gepresteerd. En ja, na de winterstop zijn we wat minder gaan spelen. Maar uiteindelijk heb ik een topseizoen gehad. Hoe denk je dat de toekomst van Heerenveen eruit ziet? Nou, ik hoop voor de meiden die hier blijven dat de toekomst er hartstikke mooi uit gaat zien. En we gaan sowieso nog een jaar door en we moeten gewoon verder gaan komend seizoen met... het team moet gewoon verder gaan komend seizoen met sponsoren zoeken. En dan hoop ik dat het jaar erop er ook weer gewoon verder gaat. Want ik hoop natuurlijk niet dat ze aan het einde van het seizoen weer met de gebakken peren zitten. Het Philips-seizoen is sneun uiteenzet in Boedenpost. Nieuwsgierig wie vooral het effect van de nieuwe strakke pakken die het zwartje matten voor nog betere prestaties. Voor een openingswedstrijd waard een bijzonder hoog niveau hellen, maar een wonderlijke finale en een verrassende winnaar. De Philippers binnen altijd dwaande met vernijingen. En het nieuwe punt van dit seizoen is het pak. Een strak pak wat zwartje maat voor meer aerodynamica en dus betere prestaties. Nou Henk, 6 erin. Maar je hebt een beetje help nodig, hè? Ja, dat is op zich wel even nodig. En op zich is dat ook collegiaal natuurlijk. Maar het is even een wennen. We hebben beland ritsen nog even iets langer te maken. Maar dan mag er maar correct bij komen kennen. Dus het is altijd makkelijk dat er even in wordt wil assisteren. We hebben een concentratiespeeltje. Zo'n 80% is toch afhankelijk van concentratie. En Fields die gewoon heel prettig in het pak. Verneemt hem net, als het waait, en dat verneemt ik net in die shirt, de wapper in de dwang. En het zit gewoon... Het is een t-shirt en een broek die verneemt. En dit verneemt niet meer. Als het in één keer aan has, dan is het gewoon lekker soepel. Net alle topklassers willen likwijls aan de nieuwe tenues. Isbrand Galema houdt het volle lever bij het oude vertrouwde. Het heeft me altijd goed verdiend, Aron, dus waarom zoest naar verhoren? Ik bedoel, volgens mij, als het nou een super strak pak aan dus, volgens mij brengt hij dat net volle vier er niet zo aan bij. Dat wil ik net zien. Nee. En als je nou eens nog een keer verder bent als die? Nou, dan zou ik meer trainen moeten, maar ik denk net dat het dan nog een klein luidt. Nee, hè. Hannes Krion kiest voor het nieuwe pak uit één stik. En in zijn allereerste sprong komt hij voort al aan 90 meter zoon. Spietig voor hem dat hij in zijn tweede sprong blesseerd raakt en net verder springen kan. Maar wel is het een feit dat de strakke pakken de wedstrijd bepalen aan dan. Theus Hopma die springt wierd. En als je dan maar één pak hebt, dan betekent dat je toch weer oermatten op het oude kloffie. Dat geldt net voor Thomas Helmholt, want die liep hier in de finale zijn vierste sprong van 90 meter 23. En dus staan de strakke pakken weer op voorsprong. En dat wordt veroordeeld door Theus Hopma. In zijn oude klofje komt hij hier tot 90 meter 96. Een superprestatie voor een openingswedstrijd. Maar wel dus in zijn oude tenue. De allerlaatste leper is Bart Helmholt en wint het nieuwe tenue dan van het oude. Bart Helmholt en het liekt erop. Hij zweeft oer het baltje. En het baltje jet te lezen op 1996. Maar daar leidt er net. Het baltje leidt een stuk dichterbij en Bart komt uit op 1993. 3 centimeter te kwart. En zo krijgt deze finale een heel nuwer eind. Hij springt 4 uur het baltje, maar wint net. En Theus Hopma pakt de eerste titel. Ik zei je moet baltje heen, maar ik heb achterhouden dat het baltje net zo hele secuur deadline weer. En ja, daar ben ik dan uit tevreden over. Maar ja, nee, ik meen dat er verder weer. Dus ik vond het wel jammer op dat moment. 3 van de 4 topsprongen worden dus dien in het nieuwe strakke pak. Maar de overwinning keert naar het oude klofje. Ik heb een pak dat in zijn geheel is. En ik heb 2 pakken die binnen het shirtje en het broekje los. Alleen die bij mij zo strak, die kan ik het hier zo krijgen. Dus die moet eerst even maken worden voordat dat werkbaar is. Dus als je weer springt, dan mag het wel niet oude kloffie? Ik moet wel, maar gelukkig heb ik ze nog. Na 29 jaar komt er een einde aan de actieve voetbalcarrière van Ronnie Pander. Hij begon bij Harkema op Einde, waar het prof bij Sportclub Heerenveen, speelde bij BV Veendam. En via de amateurs van ACV kreeg hij sneun zijn afscheidswedstrijd bij Harkema de Pijn.
Een protte oud-collega's van Heerenveen, Veendam en ik ACV kwamen naar de Harkema voor het laatste kunstje van Ronnie Pander als voetballer. Haast al het idee dat je de afscheid nemen best? Nou, eigenlijk als het gezellig is, dan ben je er net zo goed mee bezig. Maar ik denk wel dat de laatste schreden straks van het veld gaan, dat ik dat wel even besef. Vooral in de jeugd wie Ronnie een groot talent, maar als wapen een hele sterke linkervoet. In 1994 speelde Ronnie Pander de jonge Abe in het gelijknamige theaterstuk. Hij waard in die tijd ex-jongen als het grote Friese talent met een hele mooie toekomstwarm. Ronnie had natuurlijk al een enorm voetbalinzicht, maar met name ook een enorm goed linkerbeen. En was in de jeugdopleiding wel een groot talent. Een hele goede linkspoot, goede techniek, goede paas, goed overzicht en eigenlijk een goed schot. Niet de snelste, maar wel een goede voetballer. Gewoon een talent waar ik plezierig mee heb gewerkt en een hele vrolijke jongen. Als hechtepunt neemt Ronnie zijn debuut in Willem II, zijn wedstrijden in de nationale jeugdteams om het 21 jaar en de wedstrijd in het grote Ajax uit 1996. Het VN won met 2-0 en Pander schakelde Kluivert uit. Hij speelde mijn ketting om. En net ik daar nog op bedacht wie of zo, maar in duel scoorde ik hem die ketting hoor. En hij had ongeveer 20 minuten naar die ketting zocht. En dan kreeg hij ruzie met Uwe van Gaal en in de rust weer verdwenen. Mentaal eruit spelen. Ja, of om jure ketting. maar hij weer eruit. Doch slag Ronnie er onder Foppe de Haan neer in een basisplak bij Heerenveen uit te dwingen. Hij mist handelingssnelheid. Het gaat dus om het snel draaien en keren, het wennen. Daar had er echt problemen mee. Pander kwam daar 44 wedstrijden in het eerste, maar het wie alle keer krijgt net goed genoeg voor de basis. En dan kun je 100.000 redenen bedenken waar het om leidt. Maar uiteindelijk kom je toch bij jezelf te lonen, als je alles analyseren achterover. Dat had ik toen was toch van net. Maar echt de top komt altijd boven 300 is. En ja, Safi had ik net best dus. Is het opmerkelijk dat hij in die 5 jaar 0 doelpunten gemaakt heeft? Nee, maar hij kan ook niks met rechts, joh. Hij moest ook achter de middenlijn blijven. Hè. Dat was veel beter voor hem. Nee, maar volgens mij heeft hij elders volgens mij altijd wel doelpunten gemaakt. Maar goed, bij Heerenveen niet. In de eerste divisie des te meer, liep als hier het Sien Cambuur. Want de vrije trapen wie een geheimwapen van Pander. Mijn eerste bibel, dat is dat er met de jeugdelftal van Nederland op een paard wie en zo. En, nou ja, daar ben ik wel ontzettend trots op, mag ik zeggen. Dat er daarbij zit. Ja, de wedstrijd bij Heerenveen, dat er ooit begon als een jonkje. Ja, dat weer fantastisch al hier. Hier kan waarom zijn op een fantastische mooie carrière. Zijn carrière eindigt met de tweede helte voor Harkema de Pijn. Zijn team zal de wedstrijd in oud-profs met 3-6 uiteindelijk verliezen. Maar Ronnie kan waarom zien op een prachtig slotfeest. Ik wil iedereen even bedanken die heeft meegewerkt aan deze dag. Vooral mijn eigen ploeg die het georganiseerd heeft, maar ook de spontaniteit van de jongens die allemaal zijn gekomen. Ik denk, je ziet het bij Arsenal en bij Manchester United dat ze zo'n afscheid krijgen, maar voor mij is dit prachtig mooi. Dus bedankt voor de komst allemaal en we nemen er nog één op. Ga je nog in trainerscarrière? Ja, een hele prutte. En ik moet zeggen dat ik het laatste jaar hier al best volop mee bezig ben. En ik als voetballer altijd wel mij toch hoe te spelen en hoe het doen in het veld. Dus ik ben heel benieuwd ook dat we opbrengen kan op een groep jongens. Just het gebeuren in de toekomst dat Ronnie Pander hier nog eens haartrainer wordt? Dan moet zijn prestaties bekomen wel goed wezen, want ja, zo moet ik niet. Na 29 jaar verhoort de carrière van Pander in een trainerscarrière. Hellet Wout de top? Dat is de komende weekend de grote vraag. Sterkeman Wout Zielstra, de flits van Volsgeren, zal op 9 juni de Alpe d'Huez opfietsen voor het goede doel, de KWF, de Kankerstichting. De kolos van 149 kilo is al druk in training. Vanaf na weekend doggen we verslag van zijn bevindings. En Wout had een aparte fiets speciaal voor de makker vanwege zijn kracht en gewicht. Het wordt een hele tour voor de sterke man. Maar de trainingen ging goed. Maar wat helpt van proffietser Liewe Westra en een goede fiets, mat het toch slagje. Ja, het is gewoon verstoren op nul en rammen. Het is eigenlijk heel makkelijk wat mijn ploegleider altijd zei. En dat is in het begin rammen, op een helte
en het laatste naar de streep brammen. En voor de KWF, het goede doel, wordt deze fiets bij opbod verkocht. Dus wil je de legendarische fiets van Wout? Je kun je melden via sport@omroepfriesland.nl. En dat geldt ook voor Orenfriezen die het 9 juni de Alpe d'Huez befietsen voor het goede doel. Via een speciale blog kun je je verhaal kwijt. Na je weekend deel 1 van Wout naar de Alpe d'Huez. En dit weer de sport van die 23 mei. Toen zie dan ben we weer met ons boppenslag archief. Dan stiet Epke Zonderland centraal. En nou dadelijk keer zijn uit Nijs in Joert nog een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg!